De vlagen in top op het kerk in Holvert. De kransen worden weer ophangen. Er wordt weer foeske en bijpraat troch de mensen die het mekaar lang net jongen ha. Er wordt weer keerst op het hoogste niveau. En dat is fijn, vindt elke nien. Ja, dat kan ik vast niet zeggen, dat gevoel, maar dat was een heel fijn gevoel. Echt waar. Toen ik het veld op sta, ja, ik denk, dit. Prachtig om hier weer even heen. Je houdt het een blied gevoel dat je hier zat. Ja, doe ik. En hij al wat oude bekenden weer troffen? Oh, heel goed nog. Een stukje vrije toch? Of net? Ja. Ja, zei je. En blijheid. Ja, klopt. De eerste slag is ik voor een boppenslag. En dat wie het ik voor de Keertsvereniging Holvert. Ze woont zo graag deze partij hebben. Het is dus feestweekend en we hebben wel wat alternatieve activiteiten. De feestcommissie heeft van alles wel bedacht, maar we zijn, ja, het is eigenlijk, de tent mist nog, maar het is nou wel wat completer. Ja, het is nou echt een feestweekend. Ja. Voor Gwon is het wel weer even spannend. Het is de eerste keer weer keerts, maar het is ook voor de eerste keer voor mij op alleen. Het is eigenlijk wel dubbel spannend, maar als je deze bal dan injanken, dan is dat dit mooi. Ja. Maar wel extra scherp te doen. Ja, absoluut. Ja. Lekker om hier weer te zitten? Ja, hartstikke mooi. Mooi waar erbij. Kist de spulregels nog? Just die jongen zelfs op internet de hele jong zien. En nee, dat vergeet je voor zelfs net. Ekkel gaat er een lied hier hoe heen. Ekkel starten we nou wat letter als gewoon wij. Dat onthoud je, dat vergeet je net. Nee, dat komt goed. En likos voor de corona is strijen spul uit. En binder winners en verliezers. Maar één ding is duidelijk. Alle keertsers en leefhavers vielen haar nieuwt de koning te riek. 100 ballen opslaan of uitslaan, maar een serie is leuk. Maar ja, je maakt je eerste in vanzelf. Ja. En dat dan Holvert is of het is de PC, dat maakt het helemaal niks uit. Nee. Ik mag graag. Er wordt weer keerst. Er wordt weer keerst en dat is belangrijk.